Wat ga ik tegen u zeggen? Vrolijk kerstfeest? Gelukkige feestdagen? Wens ik u een zalig kerstfeest. Een mooie kerst is helaas niet voor iedereen weggelegd. Hoe hoog of hoe laag mag de kachel deze dagen bij iedereen branden? Hoeveel mensen hebben nog altijd geen behoorlijk dak boven het hoofd? En te veel mensen hebben ook op een dag als deze weer niet genoeg te eten. Op deze kerstdag, deze keer, wil ik me speciaal richten tot diegenen die gisteren, eergisteren, vorige week, vorige maand, enkele maanden geleden, vorig jaar of eerder, hun geliefde, een dierbare of meerdere hebben verloren. Juist deze feestdagen, die bedoeld zijn om samen te vieren, doen dan extra pijn en maken ons eenzaam, omdat we deze dagen voor het eerst of alweer moeten doorbrengen zonder de mensen van wie we nog altijd zoveel houden, maar die helaas niet meer in fysieke vorm onder ons zijn. Mensen met wie we nog veel langer hadden willen samenleven. Zelf zou ook ik deze feestdagen het allerliefste overslaan om een winterslaap te houden achter dikke, donkere gordijnen. Misschien maakt een kerstboom ook u nu niet zozeer blij, maar eerder treurig, en heeft de kerstverlichting eenzelfde deprimerend effect. Ik, dit moet ik bekennen, kijk uit naar het moment waarop de decembermaand met al dit feestgedoe voorbij zal zijn. Want het lijkt geen troost te bieden, maar ons er heviger aan te herinneren dat het hard werken is om de dood van een geliefde te overleven. Dat proces heet rouw. Een woord waarvan je de inhoud pas echt begrijpt als je er bijna in bent verdronken en dag in, dag uit niet weet hoe je je hoofd nog boven water houdt. Wij, die nu misschien in ons eentje voor de buis zitten omdat we liever niet ingingen op uitnodigingen van vrienden en familie, of omdat men helemaal vergeten is dat wij op deze dagen extra kwetsbaar zijn, of wij die te midden van familie en vrienden ons goed proberen te houden omdat we het feestje voor anderen niet willen bederven, maar eigenlijk ons verdriet het liefst van de daken zouden schreeuwen. Hoewel alleen, indien we zeker zouden weten, dat heel hard schreeuwen hielp. Wij hebben nu vooral even nodig te weten dat wij, ondanks de schijn, toch niet in ons eentje hoeven lijden. Daarom wil ik vanaf deze plek vertellen dat wij, hoe oneindig pijnlijk dat mooie feest ook voor ons is, echt niet ziels alleen in die wazige bubbel hoeven vertoeven. En dat elk van ons, weliswaar apart, elk op dat kleine eiland dat nu zo anders voelt, het plekje dat we ondanks alles wel ons thuis willen blijven noemen, het grote verlies wel degelijk kunnen delen. Heel veel mensen die nu kijken zijn net als u en ik in de rouw, verdwaasd in een mist, verslagen door leegte. En daarom wil ik u vragen, de mensen thuis en de mensen om mij heen, zullen we samen met onze naasten onze eigen rouw en elkanders rouw een paar seconden verlichten door gezamenlijk hardop te zeggen: je bent niet alleen. Doet u mee, thuis en hier om mij heen. We oefenen het één keertje. We zijn hier voor jou, voor onszelf en voor elkaar. We zijn samen. Je bent niet alleen. Nu graag opnieuw, maar vanuit heel ons hart. Wij zijn hier voor jou en voor elkaar. We doen het samen. Je bent niet alleen.